Een hele goeie joen en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. En deze vraag zit joen centraal. Waar wordt de winnaar van de kleine prijs van Friesland? En om antwoord te vinden op die vraag ben ik bij Friesland Pop in Ljouwert. Want daar binnen ze heel druk dwanden maar de tarierings van dit hele grote evenement. De voorrondes binnen krek begoen, dus waar de winnaar wordt, ja, dat weten we vanzelfs nog net. Maar ik kan wel even vragen wat ze nou precies al hier rondwam binnen bij die kleine prijs. En ik zal ondertussen even zien naar wat we nog meer doen in deze aflevering. In deze clipcar joggen we bij Happy & Happy, want die komen weer met een nieuwe album. En we hadden de nieuwste clip van Ernst Langhout. Hij leeft nog. En in de Noordwien radiostudio de Frieske eersterieker Falco. En ik is eerst zien naar de eerste videoclip van Van Joen. En die komt van Ernst Langhout, maar de popkeskoer. In een moderne brood is het kort, ijskort. In ons deze goochlers, dit dat drukjes goed leed haar. Als hoeren op hele hege hakken, illusies van liefde te keer. In een moderne brood is het kort, ijskort. In een moderne brood is het kort, ijskort. Moderne managers op eigen deuren plakken. In bedrijfsleven of de brood van groot geld. Of leidinggevende in zorg of onderwijs. Beleren mij de moeder, betrokkenheid en begrip. Mij haar sloegslimme streken, hetzelfde Stalinisme. Schoven ze meisje van je rijden. Al was popjes, ijskort aan de kant. In een moderne brood is het kort, ijskort. In een moderne brood is het kort, ijskort. Geil van macht en carrière, hebben ze menig mensenleven vernield. Alle de jakrikken de meijeren, opzettens en poortjejacht. Wacht ze op een bonke van een baas, had het nood aan het veld. In een moderne brood is het kort, ijskort. In een moderne brood is het kort, ijskort. De nichtjes Happy & Happy maken Vliene hier bekend dat ze ermee ophouden zoen. Ze vonden het na 30 jaar toch echt wel mooi west. In 1980 scoorden ze die dikke hit Ik lig op mijn kussen stil te dromen. En ze dachten Vliene hier, nou, het is wel mooi west. Maar kwartlien kwamen ze mij het nijs boeten dat ze toch wel weer trok in. En dat vreeg het vanzelfs om opheldering. Hoe zit het maar weer met Happy & Happy? In 1980 scoren ze een dikke hit, maar hij ligt op mijn kussen.
3 jaar later besluiten ze uit elkaar te gaan om Happy Hiemstra een solo-carrière uit te zetten wil. Ik ben dus Happy Hiemstra, de donkere Happy. En ik ben de blonde Happy en ik ben Happy Pasma. In 1989 nemen de Happy's werpen naar noemers op en er komt een house remix van Ik lig op mijn kussen. Die de top 10 helpt. Op een eigen in de dames uit elkaar en willen ze solo. In 2007 maakte de dames weer een comeback met de single Ons dorp, Us dwarp. Deze single komt op nummer 34 in de landelijke single top 100. Dan is er weer een onderbreking en in 2011 maakte ze bekend dat ze Hielendal stopjes zullen. Maar nu komt er toch nog een heel compleet Happy album aan. Ja, eigenlijk met al die plaatjes die we brachten, altijd succesvol. Dus, En nog steeds, en hè? nog steeds, ja. Dus, trouw al die fans, gelukkig maar, binnen wie we hebben ook de show. En overal waar we kwamen zijn de mensen van waarom stap je hem eigenlijk? Ja, nou eigenlijk, als we goed bezogen wisten we zelf niet eens waarom we stappen, Nee. maar dat gingen we dus maar in een holle. Ik zie hem dus in een auto met een producer. Oh, die liet dus een nieuwe plaat. En toen verreed je er eens in een keer van, ja, wat willen jullie nou dames? Gaan we nou door? Gaan we nu stoppen? Ja, nou ja. Nou, dan zal ik jullie even iets laten horen. En dan kregen we een nummer die jaren. Het is al een heel oud nummer. En dat is nou echt Happy op het lijf geschreven. Nou, toen jaren we dat nummer. En die zei, waar zo'n... Toen weer voor het Ja, verlaat, toen je hè? in woest staan, we zeiden, ja, nee, dat dit mij net nog eens, jongen. Nee. Dit is van u, echt. En, nou ja, klaar. Ja. We zijn meidje maar een mooie tekst. En we gaan dingen, ja, het al, dit wordt echt heel mooi. Dus Ja. in februari gaan we de studio weer in. En dan beginnen we eerst met de single op te nemen en dan gaan we verder met een album. Toen had nou alle jaren mobiele telefoons. Hè, toen kost iedereen bellen en bereiken was maar woord. Maar wie kwam dan vroeger thuis van een optreden, bijvoorbeeld 3 uur rijden. En dan kwam er thuis en dan kwam Happy gaan met paarden in, krijg je in huis te warm. Je kent wel wat keer. En dan zei ze van, die en die gaat bellen, je moet optreden, 3 uur, nou dan gaan we weg. En dan volgens mij bloed, zweet en tranen, Ja, hè? dat weer net echt al niet leuk. Want we beginnen alle dagen voor televisie, radio, optredens en de tom op heen, hè? Ja. We zitten vroeger in de auto met een kaart. Hè? Ja. We gaan heel leuke tafereel mee maken. We gaan heel wat meemaken en ik hiet net graag missen. Nee. Ja, we zijn waarachtig het wie vroeger alle fantastisch. Maar hoe vul je hem nou de dagen? Die huiswerk en die passen op de beppersezers en ja, en dan jongens, dan verhoort dat weer, want dan gaan we de bühne weer op. Ja, dat zullen we Hè? eigenlijk wel die kant weer uitgaan. Dus- Dus we huiswerk, daar is ik wel. En we vervelen ons eigenlijk nooit. Dus ik ben bij mijn dochter, die help ik dan. En ja, Happy doet best dan ook nog bezig. Ja. Nou ja, ik de beppersezers. Maar ja, we hebben wel gemerkt, nou alles wat we doen, dat het eigenlijk helemaal achterover net genoeg weer. Dat we toch wel weer graag... Ja, inderdaad. Ja, wij goed in midden dat, dat je dat graag, dat je daarmee verder willen. En dat iedereen daar aan het vragen, dan ben je wel makkelijk goed. Dan ga je natuurlijk. En dan ja, beginnen we in februari de studio weer in. die zei ze gewoon nou van er is niks aan hen werden de winnaars, heb je nee. Ja, en dan kunnen we er vanzelfs net omheen om ik een videoclip van Happy en Happy cent te litten. Dit is het afscheidsnummer van Happy en Happy. Ik geloof in jou en mij. Toen ik jou de allereerste keer zag staan, in het nachtelijke schijnsel van de maan. Wat steeds keek jij naar mij, opwindend mooi was jij. Ik viel meteen voor jou, je werd mijn allerliefste. Ik ken je nu een tijd en wil je nooit meer kwijt. Jouw liefde won het van mijn eenzaamheid. Ik geloof in jou en mij, jij en ik wordt bij. Mijn hart vult zich voor jou met wilde rozen. Pluk zoveel als je maar kan, vooral van houden van. Ik voel
16 jaar geweest. Ik ervaar opnieuw de liefde als een feest. Ik zing, ik bloos en lach, het is puberaal gedrag. Denk steeds was jij maar hier, mijn allerliefste. Geloof me, het is raar, maar elk cliché is waar. We zijn gewoon geboren voor elkaar. Ik geloof in jou en mij, jij en ik wordt wij. Mijn hart vult zich voor jou met wilde rozen. Pluk zoveel als je maar kan, vooral van houden van. Ik voel, ik vond in jou de ware man. Ik zing, ik bloos en lach, het is puberaal gedrag. Ik denk steeds was jij maar hier, mijn allerliefste. Dat ene woordje wij, jij, ik de jij. Oh Cupido, wat doe je toch met mij? Ze zijn hier in het gebouw van Friesland Pop al heel druk dwanden met de tarierings voor de kleine prijs van Friesland. En ik zal eens even zien wat ze daar nou precies mee doen. En er zit een organisatie dat goed is. Hoewel, lekker muziek aan het luisteren. Ja, zeker. Ik ben wat kleine prijsdingen aan het beluisteren. Wat voor oormeldingen hij moet nota binnen dan? Van alles wat. Van alle soorten. We zitten nu ongeveer op zo'n 30, 40 aanmeldingen. Haast er iets fantastisch van cool? Nou, ik ben altijd heel benieuwd hoe ik het live overkomt. Dus ik hou mijn kruid even droog. Ik ga heel veel bandjes, bijna alle voorrondes wel zelf bekijken. En dan doe ik die uitspraak. En tot die tijd zeg ik even helemaal niks. Hoeveel voorrondes binnen er? In totaal zijn er 8. En waarschijnlijk doet Job ook mee. En dan zou het misschien op 10 komen. En per voorronde 5 tot 6 bands. Het begint alweer deze weken. De voorrondes voor de kleine prijs van Friesland. Kinderbands gaan nog oormelden. Zeker weten. We zijn nu extra vroeg begonnen. De eerste voorrondes zijn dit weekend inderdaad. Donderdag en zaterdag in Heerenveen. Dat loopt nog door tot eind maart. En wij kunnen zeker nog aanmeldingen gebruiken voor de volgende voorrondes. Er is nog zeker wel ruimte. We hebben een mooie hoeveelheid aanmeldingen, maar er kan zeker nog wel bij. Wat zijn de succesverhalen van de kleine prijs? Een van de bekendste finalisten is denk ik Daily Bread. Die dat jaar net wonnen voor de Pioneers of Love. Die op dit moment ook heel goed doen, op Noorderslag stonden. We hebben vorig jaar Mr. Wallace gehad. Nou, die gaan als een speer op dit moment. Maar ook de Cool Quest, vorig jaar tweede, gaan heel goed. In Poppodium Romein wie de eerste voorronde voor de kleine prijs. En er kan maar één band terug deze jong. Mij uit Akrum, Juster Joen. En Robert Jan uit Ljouwert. Topfit en The Craze. Sommigen die zeggen vanzelf dat ze me kennen. Want ze zagen maar je clips en noemen zich nu je kenner. Kan het zo weer leggen, want doe dit niet voor mezelf. Ik steek mijn handen uit om jullie vooral te redden. En Jurgen Visser van Drachten. I wanna walk on water and feel everything. I wanna walk on water and feel everything. En als laatste Jamila. Voor je het weet ben je niet meer klein, dan ben je groot, dichter bij de dood. Nog maar heel even om kusjes te geven. Lastig. Waar zou de trog in? En de winnaar is Jurgen.
Ik woon in Groningen, Annelies ook. We zijn studenten, maar mijn ouders wonen in Drachten, dus ik ben in die zin wel Fries. Zeg maar. Het is een beetje easy listening, maar vooral met eerlijke teksten. Dingen die echt uit mijn hart komen, zeg maar. Akoestisch, gewoon lekker om naar te luisteren. Maar ik probeer door mijn nummers het publiek een beetje mee te nemen ergens heen, zeg maar. In de muziek moet ik zeggen, ik heb niet een hele grote ambitie, maar wat ik altijd nog een keer wil doen is een album uitbrengen. En verder hoef ik niet wereldberoemd te worden of zo. Maar, Want wat doe jij precies eigenlijk? Hier, ik heb vanavond Jurgen even ondersteund bij zijn zang. Ja, want wie schrijft de nummers? Dat doet Jurgen of? Ja, Jurgen. Eigenlijk doet Jurgen alles alleen. Maar ik ondersteun hem daarbij. Joen is er ook nog een varronde van de Kleine Prijs in de muziekfabriek op het Jereveen. Was nog meidwan om de Kleine Prijs, jou die dan nou op? Nou, mooi dat ze woen ha. En waar witstien ze ik nog wel in de finale. En maatje wij er nog eens een item in Clipcar Plus. Safir is het likwels nog lang net. Want we moeten eerst maar eens even zien in de radiostudio van Noorderwien. Daar wie Falco te gast. Falco komt officieel uit Eersterijk, maar wen het al een skoft in Friesland met zijn Frieske vriendinnen. Op dit stuit doet hij in het voorprogramma van Whalen. Falco had zijn nieuwe cd Harskleer en wie daarom te gast in Noorderwien en wij winnen erbij. I came home late last night. You said you had enough of this time. Pretty soon I'm leaving. So tell me, are you bruised inside? Wish I had 1,000 reasons why. Running out of godforsaken lies. The walls are closing in. Girl, without you I'm so blind. Without you there's only silence now. Ik kom oorspronkelijk uit Oostenrijk en daar heb je wel bergen. Ik kom uit een heel klein bergdorpje. En ik ben in Friesland gekomen door een demodel waar ik mee heb gedaan van 538. Daar had ik een liedje opgegeven. En had daar eigenlijk helemaal geen verwachtingen in. En mijn vriendin had mij daarvoor opgegeven en zei, hey, ik geloof in jou. En toen heb ik dat demodel gewonnen. Toen ben ik met een rugzakje en met een gitaartje ben ik naar Nederland verhuisd. En here we are in Friesland. Dat is inderdaad een oer-Friese vriendin. Nou, we zijn nu 2,5 jaar echt bezig geweest met schrijven en met voorbereidingen en project uitwerken. En sinds 3 maanden nou op tour eigenlijk. Begonnen met een promotietour door het hele land. Mijn nieuwe single is I'm Still Pretending. Die kwam wel al in augustus uit. En we zijn er nog aan het promoten. En de opvolger die komt uit eind februari, begin maart. Dus daar zijn we hard mee bezig. We zijn net in de studio aan het opnemen. Where should I go without you now? I'll fall at your feet and scream out loud. Don't wanna let go and I'm not proud that I'm still pretending. I'm still pretending now. Het album is gepland eind maart, midden april. Dus dat wordt ook een heel spannende tijd. Dan komt weer de promotietour. En dan hoop ik weer dat we hier langs mogen komen. En goed nice van Clipcar Plus, want Falco is op dit site ik dwande met maatje van een videoclip. En al die kleren is just hem vanzelfs als eerste Jerem. Oerclip Sprutsen waast je het deze week op nummer 1. Nummer 3. Partyboy My Video. Nummer 2. Jelle B. De Pionier. Hoor je mijn signaal? Ben ik alle lijnen kwijt? Nummer 1. Voor de tweede keer op Riegen, Jets mij voor degene. Voor degene die
die nooit. Voor degene die altijd gaat en nooit verzaakt. Voor degene die nimmer. Voor degene die nooit. Voor degene die nimmer, nooit afhaakt. Voor de mensen die gaan, voor de mensen die staan. Voor de mensen die gaan voor anderen. Voor de mensen die weten. Voor de mensen die zweten. Voor de mensen die weten wat helpen is. Voor jezelf. Doe het nou, doe het nu. Het is voor een ander. Doe het nou, doe het nu. Je doet het niet voor het geld. Doe het nou, doe het nu. Maar de wereld verandert. Voor een ieder die praat, voor een ieder die laat, voor een ieder die stilstaat. Doe het nu. Doe het nou, doe het nu, doe het nou, doe het nu, doe het nou, doe het nu. Doe het nou, doe het nu, doe het nou, doe het nu, doe het nou. En daarmee zit Clipcar Plus er weer haast op voor deze week. Kist stemmen op de volgende clips. Happy en Happy, maar ik geloof in jou en mij. Ik geloof in jou en mij, jij en ik. Ernst Langhout, maar de kokkeskoer. In een moderne brood is het kort, is kort. En Jets, maar voor degene. Voor de mensen die weten wat helpen is. Surf naar clipcar.nl en stem. Takum weekend ben we bij de Louterband Black Box Red. En Denise Rivera is in de radiostudio van Noorderwien. Ik zie jullie heel graag. Takum weekend. Hoi!